de laatste koei die deed een beetje raar. Ik keek tussen zijn potten en wat zag ik daar? Ik hield 3 slangen over en dacht ik, nu hier. Dit ben geen uiers, maar de klotten van een stier. Kom toch naar ons in zijn platteland. En kom eens goed tot rust. Zet al uw zorgen maar aan de kant. Ook al ben je uitgeblust. Want op de boerderie, daar heb je wat geen stress. Denk je, dat kan toch niet? Kom dan bij ons op les, dan gaan we werken in de grond. Dat is heel ontlastend en ook heel gezond. Kom toch naar ons in het platteland. En kom eens goed tot rust. Zet al uw zorgen maar aan de kant. Ook al ben je uitgeblust. Want op de boerderie, daar heb je glad geen stress. Denk je, dat kan toch niet? Kom dan bij ons op les, dan gaan we werken in de grond. Dat is heel onthaastend en ook heel gezond. Kom allemaal maar eens langs en dan gaan we samen eens bij de koeien kijken. Ja, dat kan je wel zeggen. Dankjewel en tot volgend jaar weer. Ja.